Dat lukt best wel echt een man. Ja, hou je op. Hou je op, man. Kijk, hier met het. Hij kan wel eens. Dat terugkomen. Ja, hoor je? Nee. Dat is gewoon naar terugkomen. Ja, maar ik ben niet interessant bezig. Hij is op en neer aan het wippen. Op en neer. En nog een keer. Alles doet zeer. Hij zit nou ook op. Wat een rijden. Ja, weet ik. Dat is Oude, het een is kapotte. Ik zal 100.000 keer op de grond. Nee, nou dat ding, hè. Ja, die zit erin. Oh ja, zit hierin. Nou. Nee, ja, ik wel of niet. Jij wou dus zwanger maken. Oh nee, ze was al zwanger van de ex. Oh nee, jij was degene die zwanger wil worden. Ja, maar na vanavond ben ik ook zwanger, weet je wel. Nou, dat bedoel ik nog, dan moet je het ook echt in. Het geboorte. Ik weet niet. Ja, zo slim ben hij dan weer wel. Oh ja? Ja. Ik ben nog niet op Leuk dat je gewoon af, mobiel. €10. Zit hier een beetje plekje op en hij zit daar. Ben je moe? En door de keer. Dat is een jongen die ik Nee. Zo weer. Hij komt al omhoog. Hij komt zeker omhoog. Oh ja, komt ie. Ja, hallo, jullie zijn jouw boven. Ja, jullie doordenken dat je mij wordt. Ik ben gewoon een aanhanger. Oh, dat is leuk. Gewoon even op die draaier aan je omzet. Ja, volgens mij. Ja, dat wordt gewoon 26 euro. Lindsay zo. Die draait alleen maar aan seks, jongens. Oh ja? Ja. Dit is zo. Hé, maar waarom zou ik bij mij alleen om seks draaien als ik de eerste date niet eens iets heb gedaan? Ja. Ja, maar jij zei net, de tweede date maakt niet uit. Oké, hij was iemand die zei de seks van de eerste date. Ja, Allemaal ik wel. wel even maar voor. Dus, zeg je wel. Heel raar om mijn eigen naam te roepen, dat weet ik. Misschien wil je het wel met jezelf doen, ja? Wat denk jij? Ben nou aan het pompen? Is zo hard? Hij is zeker hard. Sorry. Hij is al 3 keer aan het pompen. 3,5 minuut. Komt-ie. Als ik zo lijkt net ingekroest zetten. Dat is zo, volgens mij. Oh nee, van Zo doen. nee, dat is zo. Maar dan nog steeds leger, hè? Oh, je moet er doorpompen. Ja, hé, wat denk je wat ik heb vanavond geen lucht meer, man. Hé, dan moet Lindsay maar bovenop. Hè? Dan moet Lindsay maar bovenop. Ja. Ja. Zie je wel, hij wil wel. Dat is Ah, dat ding is, man. Ja, hou hem erin. Ah, filmpje eruit. Je moet niet droog worden. Wat? Je moet Dit niet is heel droog met worden. een hoofdstek. Kijk eens in mijn camera. Hè? Niks. Niks. Is weer een dropje. Niks pompen. Ik snap niet hoe jullie dat hebben gedaan, hoor. Wist je nog een dropje? Wat voor dat gevoelig. Ja, maar dat was ik al hard oud. Als we dadelijk zeggen, ja, we hebben een elektrische pomp.
Dan ga ik redden wel hier. Zullen we even bij de buren staan, of willen we Ja, zullen we dat gewoon doen? 2 uur straks? Hé, als we nou, weet ik niet, zou je verder, als thuis... Nee. Nee, jij hebt ook van cijfer bezorgen zoals thuis. Als we nou kijken van, net als die pizza's. Als we nou graag als we nog Dat is niet te vergelijken. Ja, toen weet je daar ook de Domino's pizza. Weet je wat je moet doen? www.pomp5.nl. Ja, ik wil het niet met een elektrische vol. Nee, denk jij dan? Die komen met hele andere pompjes. Deze is lang alleen nog wel begonnen. Ik had hem maar overkomt met iets mee. Hier gaat Nancy en Stefan gaan vandaag in de schuur slapen. Want ze zijn gay. Twee hoort niet binnen in hun huis. Dus ja. Twee hoort niet binnen in een huis, zo ben ik dan. Wacht even. Wacht even. Hij snapt het. Ik denk die erop. Luister, die lezen toch meer dan 30 keer per dag. Dat heb je zelf gelezen. Ja. En jij bent de luist, dus ja. Nee, het was vrouwelijke luistering hier het over. Nou, Nancy. Jij Het staat... was Lindsay, niet dit. Wat? Ja, maar jij doet mee. Want jij bent een mannetje. Ja, oké. Niet vasthouden. Ja. Hoef je hem niet vast Oh, te dat is wel 2 jaar zo. Want hij vrouw toch een mooi leven had. Oh ja, ga door. Hij gaat zo heel hard. Ze gaan nu maar laten zien, die mensen denken echt wat slag. Ik zet hem op YouTube. Ja, doe maar. Doe het maar. Kijk, bij deze toestel. Als jullie klaar zijn met pompen, stop ik het filmpje. Dan weet je gelijk hoe lang jullie bezig zijn. Dan kunnen we nog een uur blijven filmen, denk ik. Moet ik echt allemaal maken? Ja, ik ook. Hoe laten we weer opslaan? Want er is nog niks. Lindsay, waarom doe jij niks? Stefan doet al het werk. Ja, dat is waar zie jij. Waar zit je alleen bij voor het plaatsen? Ja, ik wil... Hij is al... Wacht even. Ja, nee, ik zou hem ook uit eruit gooien. Oké, nou dan zit hij erop. Nee. Nee, dat hoeft het nog niet. Ik snap echt niet hoe jullie dat gedaan hebben. Met de mond. Wat hebben wij gedaan? Ja, hè? Nee, maar... Het. Ja, daar gingen we vanavond naartoe. Weet je nog? Oh ja, want jullie zitten in de schuur, hè? Nee, jullie. Oh, Jullie waar? gaan het thee. Ja, Jij was in de schuur? In de schuur? Misschien is het In de schuur. Misschien is dat met pompen, want ik word een beetje moe van dat filmen. ja, wij doen niet aan klukkertjes vandaag. Oh. Het is lang genoeg. Ik kan niet even pompen. Mensen dus spijtsmol. Dus? Dat zijn wel wel foto, hè, zo. Dus spijtsmol. Nee. Ja, bijna. Bijna. Ziet er al mooi uit, hè? Nu zijn het pas 9 minuten en 15 seconden bezig. Nee, jij hebt niks te doen. Waarom slaat er nog een enkel op? Hé, dat is een keer als een lucht bij de pomp in de nacht. Hé, jij hebt niet dat leuk. Als die lekker is, jammer dan. En ik van de pomp. Ja, nou. Kan het ook leuk zijn. Ja. En hoe zit het? Ja, mijn arm wordt wel lang. Dat is Hé, eigenlijk wat denk je van mijn armen? Ik ben er bijna. Ja, je bent er bijna. Jij kan me wel goed zien als je klaar komt.
alsjeblieft met Ja, kijk wel een beetje uit waar ik bezig ben. Zijn allemaal uitgevlogen voor jou. Hij valt erop. Nog een paar seconden, ja. Lang nog? Hoe lang zit het op 10 minuten? 1 minuut en 31 Hey, maar dan moet je weer op om te kijken hoe hard hij is. Ben je al klaargekomen? Ja, niet zien. Al 3 keer? Ja, niet zien. Nou. Moet niet gekker worden. Nee, zeker niet. Daar krijg je zo'n drieling. Maar kijk gewoon af. Ik kijk even of die niet klopt, even serieus. Wat? Ik klaar niet. Ja, als we hem door blijven pompen wel. Ja, en zij moet weer doordenken, hè? Ja, zo. Ja, maar dan ligt het allemaal van jou. Oh ja. Zie nou goed wel. Ja, zo weet Pak hem maar dicht. Kijk, hoe lang heb je erop gestaan? 11 minuten en 20 seconden. Nou, de volgende week moet je snel doen. Gaan we nog trainen?